Ja, we mogen weer naar kantoor. De laatste maatregelen worden opgeheven. Maar willen we het ook? Worden we er gelukkig van? En hoe zorgen we ervoor dat zowel die sociale sponsen als de kluizenaars het naar hun zin hebben en maximaal productief zijn? Daarover gaan we het hebben in dit Breike seminar Hybride Werken. Goedemiddag. Als je een project doet over hybride werken, gaat het dus niet over hoe vaak gaan we naar kantoor, maar wat gaan we daar eigenlijk doen? Dat is één. Het tweede is, als je zo'n project start, ga dan niet aan medewerkers vragen wat wil je, want mijn leeftijdsgenoten zitten dan allemaal vooraan om te vertellen wat hun rechten allemaal wel niet zijn. Bedankt medeboomers. Het gaat namelijk niet om ons, het gaat om de kwetsbaarste en dat zijn vaak niet wij. Ik ben een veertiger, woon in een heel leuk koophuis. Hartstikke leuke werkkamer, goede wifi. Nee, de vraag is, die medewerker die het moeilijk heeft, laat die nou eerst aan het woord. Ten tweede, wees je ervan bewust dat de toekomst van jouw organisatie, die mensen werken per definitie nog niet bij jou, maar die zitten ergens in de schoolbanken of bij conculega's. Oftewel, medewerkers die nieuw zijn in een organisatie, hebben het vaak zwaarder. En die zijn er nog niet zoveel, maar die komen natuurlijk wel. Ik was laatst bij een niet nader te noemen overheidsinstelling en die hadden het redelijk gehad met mijn verhaal. Die zeiden, ja, dat geldt bij ons niet, want we zijn gemiddeld 56 jaar. Dat klopt, maar over 6 jaar doet de laatste dan wel het licht uit. Ja, dus die nieuwe generatie, daar moet je ook rekening mee houden. En die zitten dus niet altijd in je steekproef. Een juridische opmerking. Je hebt een zorgplicht. Dus jij als werkgever bent verantwoordelijk voor je werknemers. Ook als ze in het buitenland werken of thuis. Dus als ze daar een burn-out krijgen of RSI, is dat jouw probleem. En dat is eigenlijk ook een reden waarom het verstandig is dat jij de werkplek thuis faciliteert. Op het moment, en ik krijg iedere week die vraag, dat iemand zegt, mag ik dan in het buitenland gaan werken? Ik zou zeggen, word mannetjesolifant en noem jezelf ZZP'er. Maar het is een fiscale nachtmerrie als een medewerker in een ander land woont. Het voert wat te ver voor nu, maar ik zou er gewoon niet aan beginnen. Als jij in Tenerife wil wonen, hartstikke leuk, word ZZP'er en dan zien we wel. Maar ga niet, je bent niet onderdeel van de groep en gaat vervolgens jouw balans werk-privé vieren. Stel je agenda in op 45 minuten. Het blijkt dat we veel te weinig bewegen tijdens het thuiswerken. Dus probeer die vergaderingen wat korter te houden. Oké. Ik zou een lans willen breken voor het afschaffen van het woord thuiswerken. En we noemen het voortaan werken op afstand. Want thuiswerken, thuis ben jij de baas. Dan mag je de kleren aandoen die jij wil. Mag je gedragen wat je wil. Mag je de was doen. Nee, je bent op dat moment beschikbaar voor je werkgever. En dat je dus ook niet kan zeggen, dinsdagmiddag moet ik naar yoga. Nee. Je mag naar yoga eventueel, als er afspraken over zijn, maar als we je nodig hebben, moet je echt naar kantoor komen. Dit is geen bezuinigingsmaatregel. Ik zou zeggen, richt je kantoor anders in, maar denk niet zozeer dat het kantoor kleiner wordt. We moeten met elkaar, en ik ben het helemaal met Rijn eens, we moeten met elkaar het zo kunnen regelen dat we geld gaan besparen, waaronder de file. En als we nu nog op dinsdagochtend om 9 uur in Amsterdam afspreken, dan hebben we echt niks geleerd. Ja, kortom, we moeten in Nederland en elkaar de handen ineens slaan en de file achter ons laten. Ik ben zelf geen fan van de thuiswerkvergoeding. Ik zou zeggen, geef iedereen 100 euro per jaar voor wc-rollen. Maar ga nou niet in discussie treden van was dinsdag nou een werkdag? Of vanaf hoeveel uur per dag is het een thuiswerkdag? En de koffiepads zijn duurder dan de thee. En zo. Allemaal een vergoeding, 100 euro per jaar. Geen gedoe meer over, maar niet per dag een vergoeding. Want dan krijg je een enorme administratie en een hoop gedoe. We hebben etiketten nodig over hoe we ons gedragen tijdens Zoom-sessies. En we hebben dat ook nodig over kleding. Ik hoor in heel veel organisaties dat we echt weer een keer moeten afspreken wat we aan moeten trekken. Want ik zie mensen soms ongeveer in pyjama op kantoor komen. Moeten we denk ik maar niet mee doorgaan. Oké. Wellicht wel een goede tip nog daarna. Ik ga een broek pakken. Je gaat een broek pakken. Je wil niet weten wat hier onder de tafel op dit moment zichtbaar is. Sommige mensen met kinderen zou het heel fijn zijn, ook zonder kinderen trouwens, als je een paar dagen per jaar vanaf het buitenland mag werken. Die paar dagen is prima. Laten we zeggen 5 dagen per jaar of 10, weet ik veel. Of op Ameland, dat je wel werkt. Maar zeker voor mensen die verbonden zijn aan schoolvakanties, kan dat duizenden euro's schelen in je vakantie. Omdat die prijzen enorm omhoog gaan als jij net weg wil. Geef mensen 2 dagen werken op afstand of 5 dagen of 10 dagen... Spreek dat gewoon af. Wat zijn dan de regels? Maar geef mensen daarvoor de ruimte. Tot slot, werkrituelen blijken goed te werken. Oftewel, verzin een ritueel. Trek 's ochtends je werkkleding aan. Ga zogenaamd naar kantoor. Maak een rondje, beweeg even en begin je werkdag
en eindig met een ritueel. Kleding is heel belangrijk en ik zou als een van die etiketten afspreken, probeer ook als je thuis werkt kleding te dragen die passend bij werk. Dat zendt je namelijk in een andere psychologische mindset. Probeer iets te verzinnen voor lichamelijke beweging. Dus de ene Zoom sessie naar de ander, dat is niet goed. Daar krijgen we allemaal rugklachten van. Probeer als je veel thuis werkt, ook vanuit huis werkt, veel ruimte te hebben voor small talk. Mensen hebben dat gemist. Probeer je werkplek thuis zoveel mogelijk in te richten als een echte werkplek. Dus werk liever niet vanaf je keukentafel, niet vanaf je bank, niet vanaf je bed. En, ik heb het echt meegemaakt, niet vanuit bad. En tot slot, als je een betere balans werk-privé wil, neem dan een duo-sim. Eén telefoon werk, één telefoon privé. Allemaal in één eigen toestel. Eén zet je uit en de ander gaat door. Goed. Hoeveel dagen wil je naar kantoor na corona? Laat dat de kern zijn. Die vraag is het niet. De vraag is, hoeveel dagen in de week ga je naar kantoor? En wat gaan we daar doen? Wat gaan we na corona op kantoor doen? Dat is eigenlijk de kern van mijn vraag en van mijn laatste boek, Het Corporate Brein. Dat boek moeten jullie niet kopen. Kost namelijk €29 en ik heb een gratis samenvatting. En die krijgen jullie via Breikers gewoon toegestuurd. Als ik ergens een hekel aan heb, zijn het mensen die hun eigen boek gaan promoten.